Joël, heb jij nog dingen te vertellen? Ja, we hebben eigenlijk zo'n lijstje met allemaal onderwerpen. Maar dat lijkt me ook wel leuk als kijkers een vraag in willen sturen of zo. Kunnen we dat regelen? Dat is ook wel lachen, ja. Zo van... Dat is wel leuk. Oké, weet je wat we doen? Als jij een vraag hebt die wij moeten bespreken, een diepgaande vraag, stuur dan even een DM met een voice memo of zo een berichtje naar Dit is geen podcast, de Instagram account of TikTok. En dan gaan wij hem voor jullie behandelen. Zullen we dat zo doen? Ja, is goed. En dan gaan we in de volgende afleveringen komen dan op terug. Dus stuur je beste vragen in. Of andere dingen. Even dingen die je kwijt wilt. En dan komen we erop terug. Ja? Ja.